De kleine Johannes hoofdstuk 12 deel 2 en hoofdstuk 13 deel 1 op een kille mistige morgen toen de natte vuile sneeuw op de straten lag en van de bomen en daken droop, ging hij met pluizer zijn dagelijkse gang. Op een plein ontmoette hij enige jonge meisjes op een rij met schoolboeken in de hand, ze wierpen elkaar met sneeuw en lachten en stoeiden, helder klonken haar stemmetjes over het besneeuwde plein. Men hoorde geen geluid van voetstappen of rijtuigen, alleen de rinkelende bellen der paarden of het rammelen van een winkeldeur. Helder klonk de blijde lach door de stilte. Johannes zag hoe een der meisjes hem aankeek en bleef nastaren. Zat een manteltje om en droeg een zwarte hoed. Hij kende haar gelaat zeer goed, maar wist toch niet wie ze was. Ze knikte eens en nog eens. Wie is dat? Ik ken haar. Ja, dat is wel mogelijk. Zij heet Maria en sommigen noemen haar Robinetta. Nee, dat kan niet. Ze lijkt niet op Windekind. Het is gewoon een meisje. Hahaha, <laughs> ze kan niet lijken op niemand. Maar zij is wie zij is. Je hebt naar haar verlangd en ik wil je nu wel bij haar brengen. Nee, ik wil haar niet zien. Ik had haar liever dood gezien, zoals de anderen. En Johannes keek niet meer om, maar liep haastig door en prevelde. Dat is het laatste. Er is niets. Niets. Hoofdstuk 13 Het klare, warme zonnelicht van de eerste lentemorgen stroomde over de grote stad. Helle stralen vielen in het kamertje waar Johannes woonde. Op de lage zoldering trilde en schommelde een grote lichtplek. Weer kaatsing van het rimpelend water der gracht. Johannes zat voor het raam in de zonneschijn en staarde over de stad. Zij was geheel van uitzicht veranderd. De grauwe mist was een glanzig blauw zonnewaas geworden, dat het einde der lange straten en de torens in de verte omhulde. De lichtkanten der leien daken schitterden zilverwit. Alle huizen hadden heldere lijnen en lichte vlakken door het zonlicht. En er was een warme tinteling in de bleekblauwe lucht. Het water scheen levend geworden. De bruine knopjes der iepenbomen waren dik en glanzig. En luidruchtige mussen fladderden tussen de takjes. Het werd Johannes zo zonderling te moeden, terwijl hij staarde, de zonnes te geen de zonneschijn bracht hem in een zoete verdoving. Er was vergetelheid en dadelijke wilde in. Dromend staarde hij op de schittering der golfjes, op de zwellende ipeknopjes, en hij luisterde naar het zielpen der mussen. Er was vreugde in dat geluid. Zo week. Was hij in lange tijd niet gestemd geweest? Zo gelukkig had hij zich in lange tijd niet gevoeld. Dat was de oude zonneschijn die hij herkende. Dat was de zon die hem vroeger naar buiten riep, naar de tuin, waar hij dan in de luwte van een oud muurtje op de warme grond ging liggen. ...en lang kon genieten van al dat licht en die warmte... ...starend op de halmpjes en kluitjes voor hem, gekoesterd in de zon. Het was hem wel zo, het was wel zo. Nogmaals, het was hem zo wel in dat licht... Het gaf hem het veilige thuisgevoel, zoals hij zich herinnerde dat het veel vroeger was in de armen van zijn moeder. Hij moest aan al het verleden denken, doch hij weende of verlangde niet. Hij zat stil en droomde, niet anders wensend dat dat de zon blijven mocht. Wat suf je daar, Johannes, riep Pluizer. Je weet, ik houd niet van dromen. Johannes hief smekend zijn pijnzende ogen op. Laat mij nog wat zo blijven, zei hij. De zon is zo goed. Wat vind je aan die zon? Het is toch niets anders dan een grote kaars. Of je in kaarslicht of zonlicht zit... Is volmaakt hetzelfde. Zie, die schaduwen en die lichte plekken op straat, dat is toch niets anders dan het schijnsel van een licht, dat wat stil brandt en niet flikkert. En dat licht is eigenlijk een heel klein vlammetje dat op een heel klein stukje van de wereld schijnt. Daar, daar, voorbij dat blauw, onder en boven ons, is het donker. Koud en donker, daar is het nu nacht, nu en altijd. Doch zijn woorden hadden geen invloed op Johannes. De stille, warme zonnestralen doordrongen hem en vervulden zijn gehele ziel. Het was licht en vredig in hem. Pluiser nam hem mee naar het kille huis van dokter Sijver. Een tijd lang nog zweefden de zonnebeelden voor zijn geest. Toen verflauwden zij langzamerhand en midden op de dag was het geheel duister in hem. Doch, doch toen de avond kwam en hij weer door de straten der stad ging, was de lucht zwoel en vol vochtige voorjaarsgeuren. Alles geurde sterker en in de enge straten beklemde het hem. Maar op de open pleinen rook hij het gras en de knoppen van buiten, en boven de stad zag hij het voorjaar in rustige wolkjes, in het tedere rood van de westelijke hemel. De schemering. Spreide een zachte grijze nevel over de stad, vol fijne tinten. Het werd stil in de straten. Alleen een straatorgel in de verte speelde een weemoedige wijs. De huizen schenen zwarte schimmen tegen de rode avondhemel. Als talloze armen staken ze hun grillige spitse schoorstenen op. Het was Johannes als een vriendelijke glimlach ter zon, toen zij voor het laatste lichtte over de grote stad. Vriendelijk als de glimlach die een dwaasheid vergeeft. En de zwoelte streek Johannes liefkozend langs de wangen. Toen kwam er een grote weemoed in Johannes hart, zo groot dat hij niet verder kon gaan en diep ademend zijn gezicht moest opheffen naar de wijde hemel. Het voorjaar riep hem en hij hoorde het. Hij wilde antwoorden. Hij wilde komen. Het was alles berouw en liefde en vergeving in hem. Verlangend staarde hij omhoog... en de tranen gleden uit zijn droeve ogen. Kom, Johannes, doe niet zo raar. De mensen kijken, zei Pluizer. De lange, eentonige huizenrijen... strekten zich aan beide zijden somber en naargeestig uit een jammer in de zwoele lucht een klaagtoon tussen het roepen van de lente de mensen zaten aan de deuren en op de stoepen om in de lente te genieten het scheen johannes een bespotting de vuile deuren stonden open en de bedompte ruimte daarbinnen wachtte hen nog Rekte het orgel in de verte zijn weemoedige tonen. O, kon ik hieruit wegvliegen, ver weg, naar de duinen, naar de zee. Toch hij moest mee naar het hoge kleine kamertje en hij lag wakker die nacht. Hij moest denken aan zijn vader en de lange wandelingen die hij met hem maakte. Als hij tien passen achter hem liep, en zijn vader letters voor hem schreef in het zand. Hij moest aan de plaatsen denken waar de viooltjes groeiden tussen het kreupelhout en aan de dagen dat hij ze met zijn vader gezocht had. De ganse nacht zag hij het gezicht van zijn vader zoals het was, zoals hij des avonds bij het stille lamplicht naar hem zat te kijken en luisterde naar het krassen van zijn pen. Iedere morgen vroeg hij pluizen toen om nog eens terug te mogen gaan naar zijn huis en zijn vader, om nog eens zijn tuin en de duinen te mogen zien. Nu merkte hij dat hij zijn vader meer lief had gehad. Dan presto en zijn kamertje, want het was hem dat. wat hij vroeg: zeg mij alleen hoe het met de mis en of hij nog boos op mij is dat ik zo lang ben weggebleven. Pluiser haalde de schouders op. Al wist je dat nu, wat zou het je helpen? Toch de lente bleef hem roepen luider. En luider. Iedere nacht droomde hij van het donkergroene mos aan de duinhellingen en van de zonnestralen, die door het fijne jonge groen schenen. Het kan zo niet langer duren, dacht Johannes. Ik kan het niet uithouden. En vaak, als hij niet slapen kon, stond hij zachtjes op. Ging naar het venster en staarde in de nacht. Hij zag hoe de dommelige, donzende wolkjes langzaam langs de maanschijf schoven, vreedzaam drijvend in een zee van zachte glans. Hij dacht hoe nu daar in de verte de duinen sliepen in de zwoele nacht hoe wondervol het moest zijn in de lage bosjes waar geen van de jonge blaadjes zou bewegen en waar het zou geuren van vochtig mos en jonge berken spruiten. Hij meende van verre het golvende koor der kikvorsen te horen dat zo geheimzinnig aanzweeft over de velden en het lied. Van de enige vogel die zo de plechtige stilte mag begeleiden, die zijn zang zo zacht en klagend begint en zo plotseling afbreekt, waardoor de stilte nog stiller schijnt. En het riep hem, het riep hem alles. Hij boog het hoofd op de vensterbank en snikte op zijn arm ik kan het niet, ik kan het niet dragen, ik zal wel gauw sterven als ik niet komen mag. Toen Pluizer hem de volgende dag wekte, zat hij nog bij het venster, waar hij was ingeslapen met het hoofd op de arm. De dagen vergingen, werden lang en warm, en er kwam geen verandering. Toch Johannes. Tierf niet en zijn smart moest hij dragen. Op een morgen zei dokter Seifer tot hem: Ga mee, Johannes, ik moet een zieke bezoeken. Dokter Seifer was een bekend als geleerd man en velen riepen zijn hulp in tegen ziekte en dood. Reeds dikwijls was Johannes met hem meegegaan. Pluizer was bijzonder vrolijk die morgen. Hij ging telkens op het hoofd staan, danste en buitelte en bedreef allerlei uitgelaten schets. Hij grinnikte voortdurend geheimzinnig als een die een een verrassing bereid heeft. Johannes vreesde hem zeer in die stemming. Dokter Seifer bleef echter ernstig als altijd. Ze gingen een verre weg die morgen in een spoortrein en te voet. Ze gingen verder dan anders. Nog nooit was Johannes buiten de stad meegenomen. Het was een warme, zonnige dag. Uit de spoortrein zag Johannes de grote groene weide voorbijgaan met lang gepluimd gras en grazende koeien. Hij zag witte vlinders fladderen boven het bloemrijk land waar de lucht trilde van de zonnehitte. Toch opeens voelde hij een tinteling. Daar strekte zich de lange golvende duinenreeks uit. Nu Johannes, nu krijg je toch je zin. Zie je wel? Half ongeloofig bleef Johannes naar de duinen staren. Ze kwamen nader en nader bij. De lange sloten aan beide zijden schenen om hun middelpunt te draaien en snel vlogen enkele woningen langs de weg voorbij. Toen kwamen de bomen, dicht bebladerde kastanjebomen, rijkelijk bloeiend met duizend grote witte of rode bloemtrossen, donkerblauwe groene dennen, grotige statige linden. Het was toch waarheid, hij ging zijn duinen weer zien. De trein stond stil. Toen liepen de drie te voet onder schaduwrijk loof. Daar was het donkergroene mos. Daar waren de ronde plekken der zonnestralen op de bosgrond. Dat was de geur van de spruiten en de dennenaalden. Is het waar? Is het werkelijk waar? Dacht Johannes. Zou het geluk komen? Zijn ogen schitterden en zijn hart. Klopt te sterk.